Er is net mooi opzet zien lekt door de stemverhouding bij de beneming van Germ Gerbrandi als nieuwe burgemeester van Acht-Karspelen. Dat toch blikken uit onderzoek. Er wordt wel een bevelling dienen naar de gemeente maar er minder naast zitten worden. Epke Zonderland is keersen als sportman van het jaar 2012. Zonderland had de Jaap Eden trofee te tankje om zijn gouden rekstokoefening op de Olympische Spelen in Londen. Hij was de eerste turner die 3 vlechtelementen achter een koersje liet. Provinciale steden van Friesland praten op het stuit over het nieuwe Tialf. Juist werd bekend dat de coalitiepartners 50 miljoen euro beschikbaar stellen willen voor de nieuwe ijsbaan. Ze hebben een meerderheid. De ambitie voor een tweede baan bleut eruit, maar zal net betellen worden terug de provincie. Het is smoordruk bij de postsorteercentra in Friesland. Haast 24 uur thuis wordt er werken om alle kriestkaarten en orenpost te verwerken. PostNL denkt dat het dreig worden zal de post op het tijd bij de mensen thuis te krijgen. Joen en vannacht meest bewolkt, maar wel droog. 1 of 2 graden. Morgen is de lof beroen en wordt het een flink koude dag, maar een krachtige onthudde eerste wind.